Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht over de lintjesregen in het Koninkrijk. Morgen is het Koningsdag. Vandaag werd bekendgemaakt officieel hoeveel mensen een lintje hebben gekregen. En daarbij kijken we natuurlijk ook naar wat er hier op Curaçao voor lintjes wordt uitgereikt. En daaruit blijkt dat operazangeres Tanja Cross benoemd is tot officier in de orde van Oranje Nassau. En dat is een felicitatie waard. Verder Rutsen Lucas voor zijn jarenlange werk voor de katholieke kerk heeft ook een lintje gekregen. En ook iemand uit de sport, Norval Pajo van Nijten. In totaal zijn er op Curaçao 9 lintjes uitgereikt. En voor Aruba, Curaçao, Bonaire, Saba, Statia en Sint Maarten in totaal 42 mensen die de eer hebben gekregen een lintje van de koning te mogen ontvangen. Vorig jaar waren dat er nog 30 voor het Caribisch deel van het Koninkrijk. Sowieso zijn er veel lintjes uitgereikt, want in het hele Koninkrijk zijn er 3375 koninklijke onderscheidingen uitgereikt. En koning Willem-Alexander heeft dat nog nooit zo ver laten komen. Hij heeft nog nooit zoveel lintjes op één dag, in 1 jaar toegekend. Dan betere samenwerking tussen KAP en het ministerie van Justitie. Dat is een bericht dat gisteren werd getekend. Een samenwerkingsovereenkomst tussen het ministerie van Justitie en Curaçao Airport Partners. Er is een protocol getekend voor wederzijdse samenwerking. En daarbij gaat het om de samenwerking tussen politie, brandweer en de luchthaven. En er is gesteld dat met deze samenwerking een hoogwaardige en efficiënte brandweerdienst en veiligheid op Curaçao zal worden geboden. Dat is goed nieuws voor de passagiers van de luchthaven in ieder geval. Dan gaan we naar nieuws uit de rechtbank, want gisteren is er 15 jaar cel in hoger beroep geëist tegen een man, die Shane N., die 2 jaar geleden de vriend van zijn moeder heeft doodgeschoten. Hij werd al in eerste aanleg tot 10 jaar veroordeeld, maar volgens het Openbaar Ministerie is er daadwerkelijk sprake van moord met voorbedachte raden. De man zou zijn moeder hebben gemolesteerd, of in ieder geval haar hebben overweldigd. De woorden die gebruikt worden in de rechtbank, in ieder geval de zoon had van de moeder gehoord dat ze was misbruikt door haar vriend. Hij ging toen naar het huis toe en zegt zelf dat hij nooit de intentie had om de man dood te schieten en dat het zijn wapen, dat het wapen van het slachtoffer was. Maar volgens het Openbaar Ministerie is hij bewust eerst naar zijn eigen huis gegaan om daar een wapen op te halen en heeft de man toen doodgeschoten. En daarom moet hij volgens het Openbaar Ministerie langer de cel in en is er een eis van 15 jaar op tafel gelegd. Dan gaan we naar vergaderingen van Parlatino op Curaçao. Er zijn 2 vaste commissies van dit Caribische Latijns-Amerikaanse parlement die nu zijn gehouden op Curaçao. Het gaat om mensen die aanwezig zijn uit de landen Aruba, Argentinië, Chili, Costa Rica, Cuba, El Salvador, Mexico, Venezuela, Paraguay, Uruguay en Curaçao. Die zijn bijeengekomen gisteren bij Dreams. En er zijn 2 vaste commissies waarin vergaderd is. De eerste heet Milieu en Toerisme. En er is onder meer gesproken over milieuwetgeving en de impact van natuurfenomenen en ook de impact van verandering in het klimaat. En de tweede commissie gaat over gendergelijkheid, kinderen en jeugd. En daarop staan onder meer de volgende punten op de agenda stonden: leiderschap van vrouwen in de politiek, internationale samenwerking op het gebied van overheidsbeheer met betrekking tot kinderen en een modelwetgeving in zaken seksuele en reproductieve gezondheid met nadruk op het voorkomen van tienerzwangerschappen. Dan gaan we verder met de vakbonden, die herdenken samen op 1 mei. In het verleden is er niet altijd die solidariteit getoond tijdens deze dag van de arbeid. Nu hebben 3 belangrijke koepelorganisaties, CTGC, SSK en SSS, laten weten dat ze samen 1 mei herdenken. Dat begint zoals gebruikelijk met een dienst in de kerk van Santa Familia. Daarna gaat er een stoet met onder meer de minister van SOAW naar Otrobanda, naar Plaza Felix Chacutu. En het eindigt met een sociale bijeenkomst op de Matthijwerf.
Inval in Blanquiaweg. De politie heeft vanochtend vroeg een inval gedaan in een huis. Er waren ook medewerkers van de RST aanwezig. En dat heeft te maken met een zaak van verschillende diefstallen. Er zijn nog geen mensen gearresteerd, maar volgens de politie wordt er wel verwacht later mensen te arresteren. In ieder geval is gekeken wat voor gestolen spullen er in het huis in de Blanquiaweg allemaal lag. En dan nieuwe regering Sint Maarten op 3 mei. De bevolking van Sint Maarten heeft er lang op moeten wachten, maar op 3 mei wordt de nieuwe regering van het land ingezworen. Dat heeft de gouverneur Bailey deze week bekendgemaakt. Formateur en beoogd premier Luc Merselina heeft gezegd dat de screeningsprocedure opmerkelijk lang heeft geduurd en hij bood zijn excuses aan de bevolking van Sint Maarten. Maar het geduld loont, aldus Merselina. En op 3 mei komt er een regering van URSM, PFP, DP en NOW. Dat het zo lang heeft geduurd ligt aan een ongebruikelijk lange screeningsprocedure. Nu zijn er 5 ministers door de screening en dan nog de gevolmachtigde minister en de plaatsvervanger daarvan. Die zullen op 3 mei worden beëdigd. Later komen daar, als het goed is, nog 2 nieuwe ministers bij. We gaan even over naar een break. Zijn zo bij u terug met meer nieuws. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom bij Heavy Mix Concrete. Heavy Mix Concrete is in 2009 opgericht door de familie Vieira. Toen de tijd bestond de vloot uit 4 betonmixers, 1 pomptruck en een hele simpele betonplant. Maar kijk nu wat het is geworden. 14 betonmixers, 6 betonpompen en een nieuwe betonbatchingplant. Bij onze nieuwe batchingplant vindt de menging plaats in de mixer van de betoncentrale en niet in de truckmixer. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauero. En we beginnen op Bonaire, want daar gaat het over de interim-griffier van de Eilandsraad, Arjen de Wolf. Er is aangifte tegen hem gedaan door de waarnemend gezaghebber. En het gaat allemaal over een inbraak, tussen aanhalingstekens, in de verschillende mailadressen van de eilandraadsleden. Ook staatssecretaris van Koninkrijksrelaties Alexandra van Huffelen is hierover om haar mening gevraagd. En zij stelt
dat ze ervan uitgaat dat de Eilandsraad van Bonaire op de juiste manier reageert op het door interim-griffier De Wolf aftappen van de persoonlijke mailaccounts van politici en ambtenaren. Gevraagd naar een reactie op de affaire verklaart Van Huffelen zich volledig te kunnen vinden in het besluit van waarnemend gezaghebber Oleana naar aanleiding van de inbraak aangifte te doen bij de Rijksrecherche. Hoe zich dit verder gaat ontwikkelen en welke stappen de Eilandsraad van Bonaire hierin gaat nemen, dat wachten we nog af. Dan gaan we naar Curaçao. Legends komen hier, voetbal legends. En dat is altijd goed nieuws voor de sportliefhebber. Wat houdt dat Legends Football Competition precies in? Dicht bij de luchthaven verschijnt er een stadionnetje. Het is een kleiner veld dan gebruikelijk, maar er zijn veel tribunes overheen. En we spraken met organisator Herman Manchi-Harms en die legt uit wat dit Legends voetbal precies inhoudt. Het is een voetbaltoernooi waar 5 landen meedoen. Maar niet zomaar 5 landen. In een 5-tegen-5 formatie, een soort mini-voetbal met internationale allure. Met spelers die wereldkampioen zijn geworden, Champions League kampioen zijn geworden. En die gaan strijden voor het felbegeerde cup van de Legends Football Tournament Curaçao. Welke landen doen mee? Brazilië doet mee, Argentinië doet mee? We hebben Brazilië, we hebben Argentinië, we hebben natuurlijk Nederland. En ook Colombia die mee gaat doen met onze lokale sterren Curaçao als de host-eiland. En als ik de spelers noem, als een Romario van Brazilië, Ricardo Rocha, een Sergio Goycochea van Argentinië, die keeper die kampioen is geworden samen met Ariel Ortega. Als je kijkt naar Colombia met name als Pibe Valderrama, Carlos El Pibe Valderrama, de keeper René Higuita en de spits Faustino Asprilla, die ook heel bekend waren. En natuurlijk, wat ook voor de Nederlanders superleuk is, dat wij een hele leuke line-up hebben van het Nederlandse team met Patrick Kluivert, Clarence Seedorf, Aaron Winter, Stan Valks van PSV, Sander Westerveld, Danny Laanzat. Dus allemaal leuke, goede spelers, internationale allure. En natuurlijk met een lokale team als Francis Calmes, Raymond Lucas, Toy Filomena. Ik denk dat het inderdaad een hele grote spektakel gaat worden. Maar zijn ze nog fit? Kijken we naar oude mannen die aan het voetballen zijn? Of zijn het nog echt... Je kijkt nu naar een oude man, maar ik denk dat hun echt heel erg fit zijn als je zo'n beetje volgt. En ik volg zo'n beetje als je Clarence kijkt, als je Aaron kijkt, maar ook als je naar Romario kijkt en Valderrama heb ik laatst in Colombia gezien. Deze jongen kunnen gewoon mee met een partijtje voetbal hoor. Het gaat echt een spektakel. Want Romario die gaat nog weer, echt voetballen? Die wilde dus met zijn zoon gaan voetballen, dus die gaat nu gewoon keihard op hoog niveau voetballen in Brazilië. Dus dat vind ik het leuke daarvan, dat je toevallig Romario ook hier hebt. En dan kan je zo, wat ben je nu, 5 meter van hem vandaan? Ah, dat stopt hoor. Kunnen Seedorf en Kluivert en Winter ook nog terecht bij Ajax? Of, Ik denk dat ze er hard nodig zijn, ja. Het gaat dus om kleine teams die tegen elkaar voetballen, verdeeld over 2 dagen. En er komen flink wat toppers op af. Dan gaan we naar Haiti, want daar is een overgangsraad ingezworen. Terwijl de geweerschoten buiten klonken. Het is al lange tijd zeer problematisch in Haiti en om nu een oplossing te vinden voor de vele problemen is er een overgangsraad ingezworen. Dat moet leiden tot een functionerende regering in een land dat al maandenlang wordt geteisterd door bendeoorlogen. De omstreden president Ariel Henry diende eerder zijn ontslag in. En nu heeft een 9-koppig orgaan de taak gekregen om orde te herstellen. En terwijl dat gebeurde, terwijl deze inaugurele ceremonie plaatsvond, waren er dus automatische geweersalvo's te horen in het centrum van Port-au-Prince. Als een teken om aan te geven dat er nog heel veel werk te verrichten valt. In ieder geval, er is veel hoop dat de overgangsregering veel tot stand kan brengen. Maar het zal een moeilijke klus zijn, want Haiti, een land van meer dan 11 miljoen inwoners, heeft al tientallen jaren te maken met armoede, politieke instabiliteit en natuurrampen. En dan zijn we bijna bij het einde gekomen van deze nieuwsuitzending. Maar ik heb nog 1 bericht voor u. Dat is een bericht dat relatief laat binnenkwam, maar er zijn opnieuw valse 100 gulden bankbiljetten in omloop. Dat heeft de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten bekendgemaakt. De valse bankbiljetten zijn van zeer goede kwaliteit en moeilijk te onderscheiden van de geldige 100 gulden bankbiljetten. De meest opvallende zaak is dat het papier dat is gebruikt om de vervalste bankbiljetten te maken dikker, stijver en grof aanvoelt.
Het echt biljet bevat een schaduwwatermerk en de valse biljetten hebben dat niet. En de letters N en A dienen op een echt biljet nauwkeurig in elkaar te passen. En dat is niet het geval bij de valse biljetten. In ieder geval worden mensen aangeraden goed uit te kijken en te controleren of ze te maken hebben met een echt of vals biljet van 100 gulden. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er maandag weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.